Kees Wijker, goedemiddag. Goedemiddag. De fontein is terug. Ja, we kunnen weer plassen. Ja, want hoe lang is de fontein weg geweest? Hij is ongeveer 3/4 jaar weg geweest. En wat was de reden van? Ik heb hem zien staan op het terrein van de gemeente. Ja, dat klopt. Hij was een keer aangereden, dus gevoelsmatig is hij nog langer weg. Hij is aangereden, toen is hij weer hersteld, toen is hij teruggezet. En toen bleek eigenlijk dat er nog een fout aan was. Hij was gewoon gedeeltelijk versleten, het binnenwerk, na 18 jaar. Oh, hij is al 18 jaar oud? Ja. En dat is wel eens opgelapt met een nieuw rubbertje. Deed hij het weer even, ging hij weer lekken. Op een gegeven moment bleef hij steeds maar doorlopen. Dat we dachten, nu moeten we hem echt grondig uit elkaar halen. En dat was vorig jaar, herfst. En dat heeft, dan wordt het winter, gaat het vriezen. Ja, en, precies. Ja. Drukte ook intern met verhuizen van kantoor en alles. Ja. Door dingen opschuiven. Wat langer. Maar hoe zit het nou? Want even deze fontein is ontzettend populair bij toeristen. Ik kwam net aanlopen, ik zag er weer allemaal mensen foto's maken. Ook vanwege dat leuke plasje natuurlijk. Ja. Ja. Maar jij bent een beetje de technische man van de vleeshal. Ja. Maar weet jij ook, wat is het nou precies voor kunstwerk en wat is de betekenis van het ontwerp? Ja, weet je dat? In het jaar 2000 of 1999 ongeveer is de markt opnieuw ingedeeld. Daarvoor was het parkeerplaats. Ja. Het was een tijdje geen parkeerplaats meer, maar nog wel de oude bestrating. Toen is er voor dat herinrichten is er door de gemeente geld beschikbaar gesteld voor een fontein. Die fontein die mocht niet breder zijn dan de strook waar die nu op staat en ook niet langer dan die strook. Dus er waren al heel veel beperkende voorwaarden. En er is toen door de Stichting Beeldende Kunst Middelburg, zeg maar de vleeshal, een soort, heeft een commissie in het leven geroepen en die hebben iets van 10 kunstenaars gevraagd een ontwerp te leveren. Het publiek kon er ook commentaar op leveren. Dit was allemaal ongeveer 1998 dat speelde, dus het voorontwerp. En daar zijn ook reacties op gekomen. Het was niet echt een stemming van de meeste stemmen, die wint het vanzelf. Want dat is ook om te voorkomen dat je of iemand ineens 20 man er naartoe stuurt om, om te winnen of zo. En uiteindelijk is dit ontwerp gekozen. Het is van Ilya Kabakov, een internationaal zeer bekende Rus die al sinds 1982 in Amerika woont. Hij is nu, denk ik, 384. En die is met die voorwaarden aan de gang gegaan van een smal, klein. En hij wou ook, hij heeft teruggegrepen op een soort oude Europese traditie die ik zelf niet kende. Maar toen waren vroeger rond pompen op marktpleinen vaak grappen. Dat het een soort gimmick was ook voor een stad. En dat heeft hij meegenomen met dit idee van je gaat hier de fontein. Ja, je gaat hier water, ja, je watert eigenlijk zelf als fontein. Ja. Dus dat is op zich al een leuk idee. Er staat dus niet constant water te stromen. Alleen als je zit. Als je zit. Ja, maar het is een ontzettend populair ding. En hier met die tekst van kijk in de tunnel. Je ziet het rioleringssysteem van de stad uit de 8e eeuw. Er zijn nog altijd mensen die geloofden dat je dat kan zien, maar in de 8e eeuw bestond volgens mij Middelburg nog niet. Laat staan een rioleringssysteem. Dus dat is eigenlijk de tweede grap. En dan zitten mensen te kijken. En hij heeft tekeningen gemaakt, schetsen van voor het gemaakt werd. Waarbij mensen echt zo wijzend, lachend naar de ander eromheen staan. Nou, en dat zie je nu weer gebeuren. Ja. Dus hij is, hij werd eigenlijk, als je het ziet dan, nu hij weer staat, valt het op hoezeer hij eigenlijk gemist werd. Ja. Want hij is eigenlijk leuker dan Manneke Pis. En hij blijft nu voorlopig ook weer gewoon staan? Hij blijft nu weer gewoon staan. Alleen met de kermis moet hij dan geloof ik even weg? Ja. Hij heeft zijn jaarlijkse uitje met de kermis. Maar in principe wordt hij niet teruggezet. En het voordeel van deze, zeg maar, renovatie van zijn binnenwerk is dat we nu eerder kunnen onderkennen van, hé, pas op, hij gaat weer slijten op de tijd. Ja. Nu heeft hij 18 jaar gedaan, waarvan misschien de laatste 3 jaar met iets te veel kuren. Dat wordt gewoon eerder onderhoud verricht. Aldoende leert men. Ja. Zoals de tijd dat ik dacht. Maar eigenlijk heb jij het onderhoud zelf gedaan? Nou, er zijn nu intern dingen, er zijn dingen uitbesteed aan een draaibedrijfje en een Dobsen, die is een goede koperslager, die kon weer zat één scharnier los van een van de stoelen, die heeft dat weer mooi gelast, brons gelast. Dus dat is, nou, ik dacht van, ja, maar jij maakt ook zoveel, ik denk dat heeft hij vast zelf gedaan, maar. Nou, nee, ja, ik ben het meer van deze ding meer de diagnose van wat er moet gebeuren. Ja, precies. Als ik zelf dingen kan, dan doe ik het eraan, maar op een gegeven moment moet je ook denken, ja, ik heb ook mijn werkzaamheden, dan blijft het weer langer liggen. Nu
zetten we er meer vaart achter. Super, dankjewel voor de toelichting, Kees. Fijn dat je terug is. Ja, ik ben nu wel uitgezeken.